Voor de stampot 50 tot 100 gram spekblokjes, 1 rede siepel, zo'n 150 gram broccoli. Bijman zie je alles en dan beginnen, ja? Dit is de Waldorfsalade. Nee, dit zit op 7. Heb je dat wel vaker maken? Nou nooit. Nou nooit. Nee, dit wordt een grote verrassing voor u. We zijn er zo lang als het er is, ben we erbij. En we kunnen nog net eten zien. Ken dat? Ja, dat weet ik niet. We mogen u net hoeven niet. Dan mag hulp hebben, jongens. En strik wat zout. Oh, zout, dat heb ik nog vergeten. Eerst even zout op. Dus waar zie je iemand dat peterselie hier, jongens? Komt trouwens ook. Ja, maar het komt ten eerst. Dat is nooit. Waarom ben je dan op een kookcursus? Geen idee. Al meer dan 20 jaar. Ja, nee, van wat ik zelf. Ook je biljetten. En wij doen dit. Ja. En een vrouw die doet het thuis lekker, dus dat moet ze blijven. Maar net voor oren krijg je een spul. Ik vind dat ze het goed doen en er mislukt nooit wat. En dat is al heel belangrijk. Het is altijd te eten naar de tijd. Ja, altijd. Ik zou net weten wat er ooit echt fout is. Ze moet het ook zelf opeten, hè? Ja. Ja, en ik, hè? Dus ik doe mijn best dat het goed komt. Die krokodil weer naar de fruit, nou moet je nog maar... Oh, De krokodil vonden ze net lekker. nee, wat wie er mis met een krokodil? Die wie zo vet en tranig en... Die muskusraf, dat weet je niet. Ja, die heb ik net gehad, maar die krokodil dat zo wakker werden, maar die wie eigenlijk net kan. Dus... Die ga je thuis ook net wel maken. Nee, dat weer een hele toer met ding te kraaien, dus die heb ik nooit meer... Je hebt nooit meer een krokodil om je dat wordt net weer. Nee, heel verschrikkelijk. Nee, het lukt altijd, maar dat waren hem net. Kijk, vroeger rookten nog mensen, dan vond je nog wel eens een peukje in de soep. Maar dat is de laatste tijd over. Sinds dat het roken aan de kant is, vinden we geen peuken meer in de soep. 24 jaar, dan zit je er echt een paar ongelofelijke kreukenprinsen tussen. Ja, maar dat weten ze zelf wel dat ze het goed kennen. Die wies ik je net aan. Want wij horen het wel. Ja. Denk ik, als je maar goed leert. Als je maar goed leert. Als de leerbril bij zijn, dan kun je het doen nog. Ik kan zeggen wat je wil, maar mijn vrouw zei het altijd, hij heeft er niks geleerd. Dan doe ik niks. Maar ik zei, ik heb net iets meer. Nou begint het leuke gedeelte. Hopelijk wel. Dat is nog een vraag, maar zullen we even zien. En? Ja, geslaagd. Geslaagd? Ja. Je hebt het zelf maar. Nou ja, zijn we in Zurich weer weer rond die rappeladen. We doen dit van oktober tot maart. En hebben we elke week 1 of 2 boten. We hebben nu een boot voor Algerije. Dan gaat 3400 ton rappels in, dat zijn 113 vrachtauto's. En dat spul gaat naar mijn kraan in en in het schip wordt het maar heftig voortzetten. Goedemorgen. En wat doe je op precies de hele dag? Ik zit heel lang bij Hefruk. En dit is zo leuk wat het werk. Nou, heel lang in de wegvliegen, hier wat de bekade, wat met die chauffeur praten. Ja, en het zetten natuurlijk. Het gaat hartstikke mooi. En dit is geen koud werk wat je doet, hè? Ik zit hier goed.
Kachelt bij het radio, een beetje iemand gaat mooi. Maar zit je dan een meter als 12 of 14 diep? Nou, dit rom is voor jou het diepzeum nog. Nou, we beginnen uiteraard met de onderste. Dan geef je een heiger. En zo bouwen we het hele schip vol, zo'n beetje. Deze jongen, een van de beste heftruckers van Friesland. Die zet alle rappels voor. Die weet precies hoe het met een maat zit. Dus we moeten dat ding zo efficiënt mogelijk laden. Beter is weten, mannen. Om zo weinig mogelijk rompen tussen de pijlers te houden, niet verbonden met het schommeling van het schip. Nou, deze man is dit mooi pad voor. Die zorgt dat de kooi heel en het schip in komt en veilig. Dit is de hand te spannend noemen wij dat. Hebben wij bijvoorbeeld ruimte tussen de pallets, dan vullen wij dat op met aardappelzakken. En daar is hij eigenlijk voor. Zorg dat alles dicht staat. Zorgen dat de lading niet kan verschuiven. Zo je werk? Ja, valt met. Hoeveel kilo is het nou? 50 kilo. Ja. Voor die poen, hoeveel krijgt door de hand in op zijn dij? Een paar honderd. Over de hele dag. Oh, zo je werk dus. Nou, het wint. Ja. Dat was het? Ik heb nog niet nog. Wanneer dit schip nog vol? Het schip is volgens mijn planning, en die klopt meestal precies, snuit de medium in je oren. Ja, nee, ik snuit de medium in oren wie in twee, dan gaat er die kant op. Als je vroeger ging met de honger, dan stond je een mooie ploeg van 8 man beneden te gooien, maar joh, today gaat alles maar heftruck zou zeggen. En dit is voor de meesten beter, dan hou je wat langer vol. Wat ik nog voor jou dat het schip straks vol is? Ja, dat is op zich hartstikke mooi, want je hebt transportbedrijven, planners ertussen die het hele circus rug proberen te bereizen. Nou, wij hingen er als laatst aan vast. En dat dan alles een beetje rent en de auto binnen op tijd voort, dan is iedereen tevreden. En dan had het wel op zich wel een goed gevoel. Ja.